Friesland had de meeste gedooggebieden van gewassen in ons land. Op dit stuit hoe winterjaar al meer dan 1 miljoen gewassen. En dat wordt al linnig maar meer. Als vergoeding voor de skeeuw en het land wordt soms €30.000 per 50 hectare door het Rijk uitbetalen. Maar dat wordt het minder als Den Haag de beschermregels van gewassen verrommert. De boeren kunnen dat geld likwijls net missen. Een gasgroei komt 14 dagen later op gang. Dus dat is een zaak. Ze zijn gas kwijt. Dat moet ze weer op een melk met ze de onkepen in producten. Maar daarnaast zijn ze natuurlijk ook de kosten kwijt om het gas in goede stand te houden. Want tot hier op een halve stand van de gas moest ze zich weer bijzitten. Het Frieske geer kan hem wel vinden in de voorstellen van staatssecretaris Bleker. Er binnen staan gewoon zoveel gewassen in Friesland dat er minder beschermingsgebieden nodig binnen. Ja, als je er zo zegt van wat wordt er jaarlijks besteed aan natuurbeheer, dan is het in de provincie Friesland is het 9 miljoen. En daar gaat 4 waar het meeste gaat op ongewassen. Dus wat dat betreft kan je zeggen van dan kan het wel wat minder. Als de boeren geen of minder skeervergoeding krijgen, zullen de boeren de oerlijst echt niet meer accepteren. En de gewassen zijn nederig afschitten. Ze krijgen daarin de stiepen van het Frieske geer. Wij staan maar ergens in de mooie had in foragiergebieden en dan staan de voeren maar de handen niet hier. En dan zitten we het is onbehoorlijk bestuur dat jou met elkaar de riegeljouwing opzetten en daar op een gegeven moment van aanvallen. Ja, er blijkbaar binnen dus zoveel gedooggebieden, dan moet dat maar wat minder. En als er geen gedooggebied is, dan moet ze vrij zitten worden. Nou ja, dat is dan maar zo.